Achmea is van doel om de Friesland te integreren in Zilveren Kruis Achmea. Werknemers binnen bang dat er ook banen verlengen. Ze hadden er een machtig een petitie aan het bestuur van de Friesland. Ja, ik wil graag dat het brood in Ljouwert, de werkgelegenheid. En ben je benauwd dat die werkgelegenheid onder druk komt te staan als je hem fuseren met het Zilveren Kruis? Dat denk ik wel. Het wordt te grut. De vakbonden CNV en FNV binnen bij de petitie belutsen. Zij begrijpen de onvrede bij de werknemers. Als je gaat fuseren heb je altijd dubbele functies. Dus er zal worden gesaneerd, dat is duidelijk. Ja, en er zal onder de vlag van het Zilveren Kruis gewerkt moeten worden. En dat betekent toch een andere werkwijze. Zal het ook ten koste gaan van de werkgelegenheid? Dat mensen die nu bij de Friesland een baan hebben, dat ze die straks helemaal niet meer hebben, dat ze op straat staan? Oh zeker, er zullen een aantal banen verdwijnen, daar ben ik van overtuigd. De Friesland moet de Friesland blijven. Ja. Het bestuur van de Friesland zei het rekken te houden met de petitie in de verdere besluitvorming. Dat betekent net per se dat alle wensen van het personeel nou inwilligen worden. Nou kijk, in de financiële sector kun je daar nooit garanties over geven, want ontwikkelingen gaan heel snel. En laten we wel zijn, uiteindelijk zitten we hier niet voor onszelf, maar we zitten natuurlijk voor onze klanten, voor onze verzekerden, om ze niet alleen toegang tot goede zorg te garanderen, maar ook een betaalbare premie. Het definitieve besluit over de toekomst van de Friesland zal dit hier nog volgen.